chill. Vredemoorn opende het deputaire Siebenknal in de bad het eerste totalige natuur- en milieu-educatiecentrum van Friesland. De kliester bestaat onder skoft, maar had een ingrepen renovatie ondergaan. Het biedt onder oren de lesfaciliteiten vanuit binnen. Dat de Frieske taal daarbij kwam, wie eind net het plan, maar maakt het plaats nou wel compleet. Doet we haast kleer wie toen rekke ik een contact met NL Stenden, de Hegeskwallen, met het lectoraat taal en meertaligers en geletterdheid. En zij zeiden, hoe mooi zou het wezen en combineer je Fries ik daarmee. En toen zeiden we, nou pakken we gewoon maar terug. Nou gaan we echt de verzwargen dat de kisten volslijn tweetalig binnen. Dat uw gidsen al je Fries praten tijdens de excursies. Dat de mensen die dat net kennen, dat die op AFOEK-cursus gaan. En dat het ik verstlijn wordt in uw beleid. Wat het leuke is, als de scholen dit lenen, dan hebben de leerkrachten handvaten van kennis die ze zelf niet hebben. Om dan vast allerlei dingen te laten zien. En het leuke is, als kinderen dan op het wat komen, dan weten ze al dingen. En hoe meer je weet, hoe meer je ziet. Dus het is ook dan de herkenning. Voor de kliester is de Frieske ontwikkeling tegenwichtig. Het mes snijdt aan twee kanten. De leerlingen steken wat op van de Frieske taal en van de natuur. Ze hopen dan ook een voorbeeld te wezen voor andere centrums. Wij vernemen dat als die bijna boeten gaan met u op excursie, dan broeken ze hun eigen taal. En dat is je Friesk. En ja, de flora en fauna had in het Friesboppen dat ik nog prachtige eigen namen. Dus die mat wij gewoon behoorden. Ik hoop je dat de oren en de meecentra echt dit volgen. Dus dat betekent dat we maal voor de volgende stap zullen praten. Maar ik ben nou heel tevreden met wat wij hier hebben. En dan wil ik iedereen die hier zit van harte danken ons. Dus wij zeiden, we beginnen gewoon. En dan, dan kan oren ik zien hoe het eruit ziet. Meer zouden er op mijn briefjes hier. Dankjewel.